daar zit altijd mijn grote zorg van, komt er wel iemand kijken? Hij is bij het grote publiek vooral bekend als journalist en presentator van programma's als Nieuwsuur, College Tour en Buitenhof. Maandag staat Twan Huis op de planken in Theater aan het Vrijthof in Maastricht. Samen met het Metropoolorkest en een wetenschapper van de European Space Agency brengen ze een ode aan de zon in Solar Orbiter. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu is het weg. Ja. En Huis repeteert de voorstelling op dit moment samen met dat Metropoolorkest natuurlijk. In Hilversum gebeurt dat. Eén heel mooi stuk is natuurlijk van David Bowie. Dat kun je niet missen in zo'n voorstelling. En dat is Space Oddity. Dat hebben we net gerepeteerd. Ik heb er naar geluisterd en aan dirigent Jochen gevraagd van zou je het nog één keer willen spelen hier voor L1 en voor het Limburgs publiek. Hier gaat hij. Jochen Nuiver met het Metropoolorkest. Aanstaande maandag 8 uur, Theater aan het Vrijthof. Komt dat zien, kom vooral kijken. Hier is Space Oddity. Het Metropoolorkest vind ik een fantastisch orkest. En de combinatie van muziek, wetenschap, kunst en video en mijn rol als verteller daarin. We wisten van tevoren allemaal niet, iedereen die erbij betrokken was, wat het ging worden. Het was een experiment. Het is altijd natuurlijk een beetje een gevecht tussen de verschillende partijen die hun mooiste voorstelling willen geven. Dus je hebt het orkest met prachtige nummers en je hebt Mark McCaughrean, de wetenschapper, wat een soort wandelende encyclopedie is op het gebied van de zon. En ik wil een verhaal vertellen waardoor ik hoop dat iedereen toch in de voorstelling getrokken wordt en verleid wordt om te blijven luisteren. En dat hebben we allemaal te danken aan een satelliet met 18 meter spanwijdte, een extreem geavanceerd apparaat dat nu met tienduizenden kilometers per uur door de ruimte zweeft. Het is altijd de vraag, als je bij zo'n project instapt, komen daar wel mensen op af. En daar zit altijd mijn grote zorg van, komt er wel iemand kijken? Maar het plakt aan elkaar en er komt een verhaal uit waar veel mensen toch vrolijk van worden en geïnteresseerd zijn in de wetenschap. Dus volgens mij klopt het wel. En het leukste is eigenlijk de reacties na afloop. Dus als er mensen naar je toe komen die zeggen van, god wat een leuk idee is dit en een goed concept, dan word je daar heel vrolijk van. En dat zijn mijn eerste schreden op het theatervlak. Dus dat maakt het voor mij heel spannend om uit mijn comfortzone te zijn. So if I come down about 10 meters or so, and we come around this way, then I'm roughly at 42 million kilometers now from the sun. And that's the closest that Solar Orbiter will ever get to the sun. So it's going to be much closer in than if it was at the Earth. We won't get much closer than that. Het mooie van dit project is dat het een soort sandwich is. Dus er zitten hele smakelijke, lekkere brokken in, goede muziek en luchtige verhalen. Maar ondertussen krijg je toch ook het verhaal te horen wat dominant is natuurlijk nu. En wat een lastig verhaal is om te vertellen over klimaatopwarming. En dat wordt in detail uitgelegd. En sommige mensen vinden dat helemaal niks, willen dat niet horen. En anderen willen juist informatie daarover hebben. En net voordat je avond suïcidaal dreigt te eindigen, komt er dan toch weer een mooi muziekstuk en een goed verhaal. En worden alle lijntjes weer aan elkaar geknoopt. Ik was een keer in een talkshow te gast en dat is een avond over Frank Sinatra. En om me heen speelden de muzikanten van het Metropool. En het is zo'n magische beleving, anders dan in de zaal als je dicht bij de muzici zit. En ik heb daar een grootst mogelijke bewondering voor. Juist in dit orkest, omdat mensen zo goed kunnen improviseren. Ik vind dat dit orkest iets kan wat je niet vaak meer tegenkomt. Omdat het eigenlijk uit vervlogen tijden komt. Je had vroeger Nelson Riddle met zijn orkest waar Frank Sinatra zo graag mee speelde. Of Duke Ellington. En dit soort orkesten met zo'n volume, met zulke goede muzikanten, dat hoor je eigenlijk bijna nooit meer.
En dat is iets om heel zuinig en trots op te zijn. En dat gebeurt in Nederland niet of nauwelijks. Natuurlijk politici gehad die de boel onderuit probeerden te trekken. Zeer tegen mijn zin. Dus alles wat ik eraan kan doen om mee te wandelen met dit orkest, dat doe ik. Dat vind ik hartstikke leuk. En vooral ook om op een halve meter afstand te zitten van de beste muzici. En de sfeer en de muziek van het orkest te kunnen ademen, avond aan avond. En weg te zijn uit de dagelijkse nieuwsvoorziening waar ik mee bezig ben. Met oorlog in Oekraïne, en klimaatopwarming en de gespannen situatie tussen Rusland en Amerika en China. Dan is dit echt feestelijk. Helios had zijn zoon natuurlijk al aanzien komen en omhelsde hem hartelijk. Na een heerlijk feestmaal vroeg hij de jongen waarom hij helemaal naar zijn paleis was gekomen. I think you're maybe gonna tell us now that we are the cause, right? Yes. Yeah, and the inconvenient truth is, it's us. Burning fossil fuels, which I mentioned earlier on, the carboniferous forests, that is what has put carbon dioxide into the atmosphere. Dit project is zeker een beetje activistisch. Er zitten hele duidelijke stellingnamen in over wat wij aan het doen zijn met de aarde en de klimaatopwarming. Dat zit er fel in. Ik vind dat je als journalist zoveel mogelijk je eigen mening voor je moet houden op één onderwerp na. En daar heb ik een paar jaar geleden de keuze voor gemaakt. Als het gaat over klimaatopwarming doe ik dat niet meer. En iedereen die nu nog steeds denkt dat dat geen probleem is, prima. Dat is ook een opvatting. Maar op basis van de feiten kun je wel tot één conclusie komen.